zien. Kom maar binnen, schat. Is het veilig? Ja, kom maar. Ik geloof dat die twee nog slapen. Oh, stilletjes laten pitten. Want hij sleupt met geen kunnen komen. Ik hoop dat ze mich niet zien. Waarom niet? Dus u is toch zo schattig goed. Ja, dat weet ik. Maar de vraag is of ze er ook zo over denken. Maar succes hebben we gehad, hè? Geweldig, jong. En dan ook nog de tweede prijs gewonnen. Je kunt je niet voorstellen dat ik nooit gedacht had ooit een bekroond jongske te zien. Maar ja. Kan me eens omkleien. Waarom? De best toch familie van ze? Ja, wie de weg. En daarom wil ik ook heel snel wie de weg. Wij kent dat zin al zo vroeg. Ja, denk zo dat weet. Dat kent de melkboer zijn, dat kent DHL zijn. Van kijken. Hé, een achte. Wat zuster, dan maar appetiet liggen goed in de vorige morgen. Vlot, hè? Ja, en zo lekker luchtig. Ik moeten ze geen koude blaaskris ook. Ja. Zeg maar, is dat in nu dienstuniform? U komt ze daar nog bij. Ik kom juist terug van Oktoberfest. Goeiedag, zeg. Als anderen gaan werken, dan kom ik hier terug van het feest. Wat komt ze eigenlijk al zo vroeg door? Ik heb al het plan bij me van de bibliotheek die ook was. Als tu denkt dat ze hier kunt komen tummeren nu, heb ze dikke pech, vat man. Het ganse circus hier ligt nog te slapen. De heer professor heeft 1000 tenten opgeslagen. Wat is dat dan voor een kleuver? Een uitgesproken mispunt met een kop vol top. Maar krijgt hem nog wel voordat ik wel benieuwd. Oh, is ze dan toch weg? Ja, vandaag. Maar de oude zal het weten. Ik heb hem een stuurtje jeugdboeieren met gestrooid. Doe best met het zoals, zeg. Ik kom dan vanmiddag maar terug. Is goed. Neem me niet vooral niet kwalijk. Ik had er geen idee van dat je hier op de bank lag. Ja, jongen, ik moest van de Noord een deug maken, man. Hè. Je vrouw heeft de camera afgesloten. Nee, toch. Ja, dacht ze dat ik hier anders ging liggen, man. Hè. Ik heb geen oog toegedaan vandaag. Oh, ik ga niet. Maar waarom heeft mama die boete gesloten, papi? Dat moest zo nu eigenlijk vragen, joh. Ze heeft het zo hier in huis best, hè. Komen we van de ene ramp naar de andere in, hè. Die had schaffen met dat leger proberen alles te redden. Ja, wie dat met de mensen ging. We probeerden alles op te biechten. En toen begon je de loeg eindelijk op te klaren. En toen zoe weer de apenpijkje naar binnen rennen. Want mijn schoonmoeder ging meteen van zijn geluid af. En die schoonmoeder weer bijkwam, hè. Die heeft ze met mijn schoonvader bijgepakt en ze meteen vertrokken naar het huis hier. Maar ik zat er nog een eigen zus, joh. Die vrouw die had zich laten scheiden. Wat? Ja. Dat mami van de Graaf? Ja. En zich dat van tevoren geweten houden, dan word je nooit voorbij gekomen. Je kent ze van de baan komen, papi. Ja, Frits, jong. Ik kan ze gewoon niks aan doen. Het zijn gewoon omstandigheden hier. Maar ik moest deze morgen wel terugkomen. Ik hou de kleren hier nog liggen. En dat zeg ik nu zelf, papi. In dit kostuum kan ik niet bij het hotel aankomen, hè? Nee, dat klopt, jongen. Dan moest ik ook omkleden. Ja, ja, maar... Oh, ik ben zo mug binnen een hond, hè. Koos ik maar even een uurtje met de ogen toe doen. Zo. Weet je wat? Ga maar naar de logeerkamer daar, jongen. Dat is nu toch geen, hè. Dan geeft ze toch onder omkleden. Oh, dat is geweldig. We gaan niet in het bedje van Schwangpapa liggen. Ja. Nee, van opa. Nacht, papi. Goedemorgen, juffrouw van Doren. Morgen, dokter. Ja, nee, ik hoor het door de zoet zien. Ik ben er niet gans... Wat stuur ik meneer de meegehoord?
Zeg, maar ik wil je gewoon bedanken hè, dat je bij je vrouw zit gebleven. Hè. Wie is het nu? Hè? Je hebt de ganse nacht geen hoofd toegedaan. Je is dus een beetje ingedommeld. En denk je dat die me nog zal vergeven? Geef ik weinig hoop. Verschrikkelijk, verschrikkelijk. Zou je me niet een beetje willen helpen? Ik kan ik alles uitleggen. Ik bemoei me liever niet met de huwelijksperikelen van anderen. Dat is niet vurstig gevaarlijk, meneer de Wijver. Trouwens, hoe is dat eens, meidje, eigenlijk? Volgens mij is dat de ganse nacht niet toes geweest. Dat weet ik gewoon niet. Ik kan gewoon niet zeggen hoe dat is. Ja, dan zal ik me open gaan doen, hè. Als je dat wil doen, dan gewoon ik me even omkleden. Dus dit dat vreugd goed te veren. Vreugde wij is vreugdvatter, juffrouw Van Doren. Nou, ik bewoon je rug. Wie, omdat ik al zo vreugde wij? Nee, dat je de moed bij mij nog hebt te komen naar alles wat er gebeurd is. Het laatste nu zult je wel al gehoord hebben, hè? Oh, dat van de reuzenbaby. Ja, Willy heeft me de hele dag al verteld, ja. Maar ik vond het een goede bak, echt geweldig. Spieders hoor in de kop dat dat niet bij was toen de baby binnenkwam. Dat kon je echt wel willen zien, joh. Ja, ik heb ook moeten lachen, dat kan ik niet ontkennen. Maar, noem ik niet kwalijk. Wie stom is het van om voor zijn kenjerol geen jongeren immers te pakken? Maar als de zoon van Willy niet jonger is, wat wil ze dan? Je wilt me nu toch niet wijsmaken dat dat simpele de zoon van meneer de Wijver is, hè? Ik wil ook niks wijsmaken, dat is zo, hoor. Meneer Wellens, je zit toch wel een grote fantast. Wie wilt je het nu waarmaken dat de zoon ouder als de pap is? Ja, juffrouw Van Doorn, dat heb ik ook helemaal gemeend. Maar daar ben ik ondertussen van teruggekomen. Het is mogelijk. Frits is de zoon van Willy. Laat me toch niet lachen. Een uur geleden waren nog romanschrijver. Ja, ik moet zeggen, hij pakt zich wel eens het vuile hui op de gaffel. En bespottelijk wie dat uitzag als romanschrijfster. Oh, vond je? Oh, ik vond dat hij die rol toch aardig speelde. En trouwens, toen stel ik me de echte schrijfster van Passie Vlammen ook voor. Oh ja? Heb je de roman al gelezen? Juffrouw Van Doorn, ik heb daar gisteren zoveel over gehoord dat ik hem uiteindelijk gekocht heb en dan maar gelezen ook. Anne, wie vond je hem? Waardeloos. Gezwam in de ruimte. Echt. Ja, dan ben ik toch een ganz andere mening toegedaan. Ja, dat is mogelijk. Maar hier een beetje kritische lezer zal het dan met begins moeten zijn dat dat een gedrocht van een vrouw is. Als ze alleen al kijkt wie door de manslu weer een afgeschilderd. Weet ze, die juffrouw Van Doorn, of wie heet het, de Erik Heldens, of wie dat morgen nog heeste mag. Dat is er nooit in de buurt van Manskel geweest. Wat voor eentje? Als ze zus wie die over de leefde schreef. Maar jong, die hadden er voor zaken waar ze geen versteest me van uit. Interessant, gaan ze door. Volgens mij heeft hij nog nooit in de arm van de Manskel gelegen. Ja, misschien ooit een keer als babytje in de arm van haar vader waar ze de ganse buurt bijeen bleven. Maar ik durf te wedden, die heeft nog nooit een mulke gehad voor de man. Tenminste niet van een richtige man. Als ze alleen al kijkt wie de marineofficier die gravin de leefde heeft verkloord. Dan loopt het dich toch door de weg? Kan je die passage nog ongeveer herinneren? Ja, heel goed. Hij zegt, jij bent mijn ideaal, waarvan ik droomde als ik in eenzame nachten op het dek stond. Aan mijn voeten de schuimende baren, en boven mijn hoofd de schitterende sterrenhemel. Wat een nozel! Zo kan de Manskel toch niet? Niet? Als een Manskel echt van een vrouw beschip, dan gaat dat gaan zangen. Dan pakt hij er zo bij de hand, ja. Zijn liefje pakt er zo vast. Dan kijkt er al diep in de ogen. Dan wil hij het zeggen, maar dan kun je alleen maar gaat gestamel en gaat woordeloos gedunst. En aan het eind van dat niks gesprek zegt toch, ik houd van dich. Ja. En dan zie je zich dan een beetje terugtrekt, zo. Ik heb verlegen de koppen weggedraaid. Je weet al wat dat betekent. Dat betekent, ik hou ook van dich. En als het dan geen ganse grote klotskop is,
Pak er zo een beetje zachtjes vast. Kijk er nog eens diep in de ogen. En... Dan zit de onbeschaamdste man, die gaat hier op de wereld het rondlopen. Ja, maar hij heeft het hard op de goede plaats zitten. En heel zo wel een beetje van mij. Ik van dich? Ik haat dich. Oh, kom eens, kan ik Zie je nu dat het gaat zo als toch eerder zit een boel. Ja, du bent een boef, maar wel een leuke boef. Kijk me nou aan, het gebeurt hem. Paul Wellens, kampioen vrijgezel. Ja, nou, mijn jong, zo voor een bloempje op het graf leggen of zo voor weer gewoon. Niet nodig, niet nodig. Nu het ongeluk eenmaal gebeurd is, moet ervoor zorgen dat de partijen zich niet meer kunnen terugtrekken. We zetten het gelijk op Facebook. Och, dat is niet nodig. Ik ken nogal het lui bij de glossie en de libel en zo. Als ik het wie vertel, staat het zo in alle bladen. Perfect, kost je ook niks. En dan kunnen jullie het ook lezen. Goh, ik zit nog ganz filmig. Succesvolle advocaat Paul Wellens heeft zich heden verloofd met juffrouw Helge van Doren. Punt. Ha. Ja, maar een paar regeltjes nog om de zaak toe te lichten, Paul. Jo, doe maar, kost je toch niks. Mejuffrouw van Doren, bekend als romanschrijfster. Ja, schrijf maar door, Paultje. Bekend als romanschrijfster onder de naam Erik Heldens. Jo, eigenlijk vind ik dat wel een goede grap. Dat doe ik wel. Dat is geen grap, dat is de waarheid. Wie? Meent ze dat? Oh, nom de Ju. Thomas, de gisteren spelken ze goed door. Jawel, beste vriend. Oh, nom de Ju. Als mijn oren nog een beetje kostje groeien, dan waait toch wel de pracht van de neersel. Je bent een leugenaar, hè? Joh, maar dat zou ook juist mijn pseudoniem moet goed zoeken, hè? Ja, al die schrijvers en schrijfsters en die pseudoniemen, dat deed maar en dat deed maar. En hoe het gek het er van dicht mocht roet houden. Dat moest eigenlijk verboden werden, allemaal die schoolnamen. We zullen wel in de toekomst zien met zoals wie de naast is gepakt. Zeg, maar nu ga ik eerst even bij mijn vriendin kijken, hè? Wat grap, hè? Knopje van mij. Doei. Nou ja, wat een stok en een klokje van mij. Sorry, jong. Kom binnen, kerel, kom binnen. Sorry dat ik zo lang heb laten wachten, hè, maar... Ik heb geweldig charmant gezelschap gehad. Geen probleem, joh. Van mij? Neem eens angst als Erik Heldens. Word je hier? Ja, zeker. Een echte vrouw? Een vrouw, een gedicht, een roman van een vrouw moest miljardenstuk zeggen. En weet die alles? Alles. Hoe keer er nog aan, jong? Die was natuurlijk rozend, hè, Fleer? Dat kan ze zich wel voorstellen. Die kookde. Maar ik heb het gevaar bezweken. Hebben ze dat dan verder gespeeld? Het was niet makkelijk, maar ik heb me meteen geloofd. Hebben ze dat voor mij gedaan? Hoe is het toch, Willy? Voor de vriendschap heb ze toch alles over, of niet dan? Hij is toch niet mogen doen, dan kan ik toch niet van dit verlangen? Is al goed, is al goed. Trouwens, tu kent het ook nog goed. Ben ik? Ja. Erik Heldens is nemens angst als Helga van Doren. De vriendin van mijn vrouw? Dezelfde, ja. God, waarom zijn die dan alle? Oh, jong, dat is onherroepelijk een voor mij. Oh. Papi, ik werd weggedragen door de vleur. Ik zal niet te dicht in de buurt komen. Zeg je, du denkt zo niet dat... Ik denk niks, ik krets alleen maar. Ik weet dat ik in een nette familie terecht ben gekomen. Maar dat beddengoed, dat mag wel eens verzuiverd werden. Nee, dat ken ik, jong. Dat is gisteren verzuiverd, want mijn schoonvader zou hier blijven slapen. Ja, dan heb ik pech gehad. Ja, de kapperskop ook het gegund. Goed jongens, zullen we dan eens even over gedankjes hebben, want volgens mij ging er nog genoeg order in de lucht. En we hebben nog wel het een en ander te bedenken. Zeg, maar je kent mij toch hier wel mensen, hè? Want even ik nog van de honger, hè? Ik moet me gaan gaan eten, want en Dobby, je bekommert zich toch aan mij. Gewoon even naar de keuken. Hoe is dat, Frits? Ja, dat doen die ondertussen ook nog.
als ze de mogelijkheid hebt, dan ga ik eens even op de zaak, dan ligt voor dichter een check klaar. Dan kan ze zich al het eerste deel bij de bank ophalen. Ja, het eerste wat ik me koop hè, is een kilo of 3 insectenpoeier. Zijt je er eigenlijk nog achter gekomen bij dat geld voor mij gereserveerd hebt? Ja, dat heb ik allemaal uitgezocht. Even uit de kop. Het geld is gedeponeerd door een notaris Westman uit Lochem. Maar ja, dat man is al een jaar of 4, 6 dood. Dus dan ben ik in zekere zin ook een notariszeunke. Nee, dat is niet gezegd. De notaris heeft in naam van die vader het geld gedeponeerd. Ja, dat kost hè. Verstoppertje spelen. John Welt is het, echt waar. Maar ik ben er echt knotje gek van. Maar dat was toch wel een gezette burger, hè, Pungelmans? Ja, en bezeten daarbij. Vroeger hè, ook geen nagel om aan de vod met te kraatsen. En nu? Nu hou ik het kraatsen in het maar bij. Als je wil schetsen van de zomerwald, nou een van die badplaatsen, die door Saint-Tropez en zo gedaan allemaal. Deze zomer, zei ze. Ja. Vandaag nog. Het hoor ik in Veermonde goed. Als je wilt. Zeg joh, hey, die zwanger is weer en zie je ze uit. Ik ga wel weer het vlooien theater in. Anders denken ze toch vanwege de bekokstoven zeggen. Ik sloeg me op in mijn kamer, dus... Nee, dat doe ik wel voor die papi, geen probleem. Ja, ik ben ook een weg. Shit, schummelen. Willy, wacht even, wacht even. Shit, gesloten. Nee, god ze gedaan, dan maar. Is mijn dochter al? Ik heb haar nog niet gezien. Ik vind het kindje. Een ogenblikje, Helga, ik kom zo. Morgen, man. Zeg, wie is uw steek goed? Ja, vind je het gek nog zo nog? Maar nog niet even gaan zitten. Ja. Kom, eens even voor even. Dan kan ik eens even met die kalmen. Als de pap erbij is, kom ik toch niet aan het woord. Nee. Nou, vertel me eens, wat zijn die plannen? Mijn besluit staat vast. Ik ga er weg hier. Kindje, zou ze dat nu wel doen? Wat moeten de lui wel niet zeggen? En trouwens, een huwelijk, dat kan ze niet zomaar ontbinden. Och, je wordt toch zo gelukkig samen. Ja, waar ja. Maar wat waarheid en een beetje niet vuile man. Nu heb ik ten eerste de wever leren kennen. En dit is voldoende om... Ja, kindje, de hups gelijk, het is schandalig en ik hou het ook echt niet van Willy Verwacht. En de papa helemaal niet. Maar ja, zou het niet zo zijn dat zijn vriendje op het slechte pad gebracht heeft? Hoe wordt mijn doopsel gelegen? Als de misselijke hier nog in de poot over de dorpel durft te zetten, nou, dus smid ik hem dat persoonlijk goed. Ja, dat is de verder mee. En dat is toch geen verontschuldiging voor Willy. Een gemeen leugen om het s'avonds weg te komen. En dan dat belachelijk gedoons met die romanschrijfster. En stelt de kerel nog eens in de zool voor. Ja, kind, de hups gelijk, het is verschrikkelijk allemaal. Maar in de brief stond toch dat er een kindje ook. Och, dat brief, dat zal ook wel vals zijn geweest. Nou, dat geloof ik niet. Ik geloof hem in niks meer. In mijn gooigheid wil ik nog zelfs een kind in huis nemen. Waar het wel immer van mij verzwegen heeft. Waarom heeft hij mij dat nog niet direct gezegd? Kindje, mans nu lopen niet geen uit hun verleden te koop. Als het goed is, hoeven ze er geen geheim van te maken. Papa, dat is maar anders geweest. Ja, anders. Maar beter. Mama. Ja, mama. De wits, ik wil geen koud woord van de pap horen. Maar ja, het is misschien toch wel goed dat ze de waarheid nu weet.
Vier vrouwen moeten een hoop slikken, nummen, geven en vergeven. Ja, ik wil er niet te veel over hoe het weer. Maar één ding wil ik toch wel zeggen. De pap was ook een vader voor het trouwde. En ik huurde 2 uur nadat je getrouwd wordt. Zo. En daar speelt de zedelijkheid apostel. Ja, kind. En je had dat zomaar aanvaard. Ja, kindje. Ik hoor van de pap. En wat dacht ik wat dat voor een schandaal was geweest als ik toch over word begoos. Mijn ouders, dat waren hele nette, respectabele lui. Notaris Westman, dat waren een onbesproken naam. Westman? Ja, de pap van mij is toen naar dat vrouwtje gegaan. Die had alles geregeld, financieel gezien. Het kindje het ondergebracht. Ja, zo wordt een schandaal voorkomen en er wordt gedaan wat er gedaan moest worden. Maar dat had ik toch niet voor mijn papa gedacht. Eén ding, kindje. Ik hoop dat sticht de pap net zo kent vergeven wie ik de pap vergeven heb. Ja, voor auto van één. Ik kan er ook niks aan doen. En iedereen, allereerst moet ik zeggen, het is immer goed voor mij geweest. Altijd goed voor mij geweest. En ja, iedereen denkt wel eens een keer gaat verkeerd. En houdt er ook maar eens rekening met als aan Willy denkt. Ik beloof nog niet dat ik over die shame zal denken. Maar ik eis van hem dat hij dat warnet van leugens oplost. Laat dat maar eens aan de pap doen. Daar zal Willy wel een schot onder hangen. Maar voor mij is dat ook nog niet af, hoor. Rustig, maar ik wil me eigenlijk nog wel weer van aandoen. Wat je met man. Ik ga met dich met kind. En houd ik me rustig aan. Alles goed. Ja, nee. Was de bibliotheek er niet allemaal goed voor is? Zal de professor niet goed uitkomen? Kom bij. Zeg, wat die schoonmoeder niet die? Ja, maar die waren samen met die vrouw. Die ben nog gaan weg geweest. Ik was in de bibliotheek. Daar hou ik me lief verstopt, zeg maar. Hè. En ondertussen heb ik die hier vrouw gehoord. Kerel, als je dit gaat zitten, ik heb een partij informatie met geen goud te betalen. Zet ik. Als dit eerst voelt ze stil achterover. Alweer nu iets wat is het, jong, zeg het al niet. Huister en heuvel. Let op. Je moest even kijken. Je moet even kijken wie dat het beste kan aanpakken. De heer professor. Oh, dat nog. Hij wilde gelijk spreken. Op het ogenblik hoe gisteravond over in de raad zo het jong. Is absoluut geen rijver. Absoluut geen rijver. Zeg tegen de professor dat de dokter absoluut geen tijd heeft om de komende dagen te spreken. Is zo gek horen, jong. Moet dan even niet met dat kind gaan ze bij. En de zesde er gelijk bij dat advocaat Wellens als de gevolmachtigde van dokter De Wever Gerrit genoegen wil hebben om met de professor nader kennis te maken. En dat ik hier op hem mag. En ik moet hem die boodschap brengen. Letterlijk, ja. Als hij ontploft, dan ruimt ik er de boel wat anders zelf op. Dat brengt van de ene naar de andere ramp in, man, hè. Nog leeft niet. Nog even en dan kan ze wel lachen. Ja, lachen, wie de boeren het aanpineert, man, hè. Nee, ik heb er genoeg van gehad, jong. Ik heb dit in de problemen gemaakt. Ik hoor het daar ook goed. Nu maak toch maar als ze wegkomt. Nu geloof me maar. Vertrouw ons even op mij. Dat komt dik van elkaar. Oh, dat gaat niet, hè, papi. We sterven het. Oh, is mijn papi weg? Ja, even maar. Maar
dan komt ze appetietje op. Ik heb dich toch een partij nieuwigheid voor dich. Weet je wie van de Pietjes afkomt? Ja, de rest interesseert me niet. Ik heb nu het zeggen tegen, als ze dit hoort, valt ze plat op in de rug. Ja, dat werkt niet. Dat hebben we al 2 keer geprobeerd. Die spelen met Dora, het lijkt gewoon wel een zesdaagse. Een fitse rundjes. Eerst hier en dan daar. Oh, dat wordt een kapperskop. Misschien kent daar een paar van mijn geuveren nemen. Meneer de professor, aangenaam met u nader kennis te maken. Meneer de advocaat. Kom door alstublieft. Zeg. Houd hem even zoals u. Ik wil zeker vasthouden, maar zeg hier eens even. De heren kennen zich. In ieder geval niet tot mijn genoegen. Nou, dat is dan wederzijds. Maar als je me liever kwijt zit, gewoon niet. Nee, Frits, blijf even hier, jongen. Wat ik te vertellen heb, is hartstikke interessant. Dat zal dich zeker ook interesseren. Oh, dat maakt me wel nieuwsgierig. Wilt je dan nu al eindelijk eens beginnen? Met alle genoegen. Neem maar even plaats. Oh, heel geil, want op de rug zit doe dan hopen. Meneer de advocaat. Dus mijn schoonzoon heeft zijn verdediging aan u opgedragen. Verdediging? Ik geloof niet dat Willy zich ook maar vergeet of wat dan ook moet verdedigen. Dit is de meest integere man die ik ken. Ja, en durf maar in het bijzin van mij 1 kort woord over hem te vertellen. Dan... Het verwondert me niks dat je hier samen door die partij voor hem kiest. Meneer de professor, ik zal u bewijzen dat Willy het slachtoffer is geworden van zijn eigen goedigheid. Ja, nee. Ja, dat meen weer. Ik ken getuigen. Oh, dat kriju, dat stopt niet, hè. Bij de dokter zit het hier. Maar dat is niet iemand stijdig in de nek deed houden. Nee, en ook niet iemand stijdig onder de gordel deed slaan. Dat is iemand stijdig deed helpen. En die een klopje op de schouder. Zo. Ik heb anders een andere opinie over de heer. En nu ter zake. Hou eens even vast. Wat? Mag ik misschien even een gestek vasthouden? Wat moet je dan met? Ja, dan kan je Gerig op de jas doen, dat ziet er wel gaat beter uit binnen. Oh ja, wat dat betreft. De hemel zal ik lonen. Oh, dat is een uitkomst. Wat deed hij dan nu? Hij heeft ook nog een andere kantje. Doe best onbeschoft. Doe best onverdraaglijk. En kan ik nu eens aan een verklaring geven over die verschrikkelijke gebeurtenissen van gisteren. Met genoegen. Ik zal u eens even een verhaaltje vertellen wat ik waarschijnlijk heel erg goed gekend vroeger. Je hebt gisteren uw schoonzoon nogal gaat verwijten in de kop gesmeten over bedrog en vreemdgaan en... Hè? En wie noemt hier dan zich uit? Als een man 1 jaar nadat we getrouwd is de wet zwallen. Ik ken een vrouwtje, waar een vrouwtje 2 uur nadat er getrouwd was zo'n pil te slikken kreeg. En nog één die veel giftiger was. Vreemd nu interesseren ons momenteel niet. Dat zou wel eens wel moeten. Want die lui hoeveel het over hebben, die kent je. Die zijn er nog hier. Om een lang verhaal kort te maken. De vader van dat broertje wordt net een vrouw. Een zekere notaris Westman. Maar dat is de... Die is dat. Hij heeft geprobeerd om het voor zijn schoonzoon zo goed mogelijk in orde te maken. En de schoonzoon waarnemens angster als Theodor Krekelmans. Maar dat is... Onze gewaardeerde professor. Oh, dat wordt me niet wat. Meneer de advocaat, hoeveel moet hier zo'n lang vergeten pijnlijke aangelegenheid weer naar boven halen? Hoeveel? Dat zal ik u eens gewoon vertellen. Dan omdat het u gaar niet past
om over de zogenaamde wandaden van hun schoonzoon zo'n spektakel te maken. Ik hou er alleen de spiegel even voor. En hoe word ik alleen met een herrie? Want hij heeft nog een geweldige verrassing voor hem, Pater. Geer? Ja, ik. Wilt u er wel een beetje op zitten, want mijn tijd is zeer beperkt. Nou, dat is dan niks nieuws bij je, ja. En dat loopt hier rond als de deugdzaam engel Gabriel met een witte lelie. Bij een student een arm meisje de kop op hol heeft gebracht. En bent er dan brokken komen, luidt er dat arm sharp in de steek. Meneer, met wat ik krijg? Heb je die binnen nooit gehad gevuld? Heb je geweten nooit geknaakt als je hier aan dat meisje dacht? Of nog erger, aan dat kind? Meneer, ik vraag u nog eens. Met welk recht durf Geer mij verwijten te maken? Met welk recht zag je? Ja. Weet je de naam nog van dat Deens meisje? Ja. Ja? Nou, ik heet Frits. Ja, en? Pungelmans. Wat? Meneer, u vergat dat ik hier zit. Best doen. Dat ben ik. Dat ik je de nek kus omdraaien. Zal het wel niet zo gek vinden, hè? Dat ik het niet gedaan heb. Omdat je toch met een vader zit. Zal het je nooit begrijpen. Ja. Kijk. Van deze man kent je nu nog het leren. Ook al is er jaren jonger. Die heeft een hart in zijn lief. En die heeft ook daden goed gemaakt. En daar wil je een oordeel over vellen. Wat bedoelt je dan met? Deze man was het, die mijn moeder trouwde op haar sterfbed, om mij een naam te geven. Frits Pungelmans. Oftewel de Wever. Dus, die eerste vrouw, Willy, dat was... Ja. Gisteren stond ik voor de gooie man. En hij durfde niet meteen de waarheid te zeggen. En daardoor kwam van de een leugen de ander. Hij wilde niet hij plomp verlaten tegen zijn vrouw zeggen. Schat, ik ben de vader van hem. Het hou ze nooit overleef. En de echte pap trok zich een wit hummen aan en vertrok. Ziek, hè? De scheer zit... Ja, Willy, oh Willy toch. Willy, oh kom hier. Doe het ze? Ik weet alles. Die vriend Paul heeft me al verteld. Ja, en bij dich moet ik me wel verontschuldigen. Ja, moet je weten, zo mijn stiefzoon best. Hij heeft die ook van harte welkom. Bedankt, mami. Ja, ik ben nu eigenlijk ook die moeder, hè. Ja, je hebt altijd een flinke zoon gewild, hè. Maar goed, in ieder geval, ons huis staat voor dich open. En die plaats in de logeerkamer is ook vullig gereserveerd. Nou kreeg je mij met geen tienplissen mee in, ja. Echt niet. Oh, dus deze heer is... Ik wil ik toch ook gewoon mijn vergeving vragen, mevrouw. Och jong, ik wil Geer die tweede man zien. Ik kom er goed in te zitten. Anne, alles nog lunch opgelost? En de complexe familierelaties zijn een beetje helder nu. Nou, ik heb ettelijke vaders en een koppel moeders. Hoor eens even. Dus als zoon van mijn vader, bist du eigenlijk mijn broer. Oh ja, mijn zwager. Mijn moeder is ook mijn zuster. Mijn andere moeder is ook mijn oma. Ik ben de kleinzoon van mijn eigen pap. En ook de zwager van mijn tweede. Als Geer allebei een kind kreeg, ja, dan wordt dat mijn broertje of mijn zustertje. En tegelijkertijd mijn neefje of mijn nichtje. Och, laat ik zitten.
Kent je mich de weg wijzen, zo'n familie?